het te doen. Een vaste loving is hier zo. Een hongerijn met 1000 vrienden. Vaste loving in de buurt. Hoppa, ja. Dat hebben ze allemaal in Venlo niet. En wat veren in de munt. Me streekt met zijn vriendhof best een aardig plein. Venlo ligt de Primark en het Weerterstation de trein. Heerlijkheid Ikea zit altijd zijn tjoep. Maar sommige munjes Limburg eine of toch zonder snoep. Wanneer een mun is het te doen. Vaste loving is hier wonderschön. Een hongerij met 1000 vrienden. Vaste loving in de munt. Het is een hongerijn met al mijn vrienden. Vaste loven in de Zo net voor de Zwets. Geen schoolvis op een stenen brug dit jaar. En was het kermis? Op geen enkel plein. Geen cityrun, zelfs geen verzoerde bijen. Geen solar, geen op dreef. Het viel me zwaar. Er ging een dikke streep door Martinique en niks niet fijn naar de Formule 1. Nee, zelfs niet nog Fortuna met de trein scoort zo'n leef in een hattrick. Geen publiek. Vastelavond dan, wie hellig ook bleef hopen. Voor mij met afstand het schoonste en nog meer. Ook dat niet, kinderbenen niet van slapen. Ben depri, triestig van het hertenzeer. Maar als ik bijna in mijn tranen ben verzopen, dan pak ik mij de Zwets en gij het weer. Nu gaan we weer beginnen. Goeiedag, leeflu. Mijn naam is Matte Ponti en namens Roel Hendricks en Dennis Engelen. Ik u van harte welkom bij Bloind en Bloind aan de Roerkade. De primeur waarmee het Zwetskammerzool gepresenteerd werd is begos, maar eerst nog even dit. Om geen fouten te maken, lees ik het voor vanaf mijn autocue. Hij Trump net ook maar altijd gedaan. 2020, wat een jaar. Record op record werden gevestigd. Wat was het warm. Er ging amper nog water door Moedermaas, zo droog. Engeland ging met Noord-Ierland en Schotland te bodem en lieken samen steeds meer op een verlaten eiland. Trump teerde op fake news, maar schoot zichzelf in de voet. Baudet steeg wie Icarius tot grote hoogte, vloog tegen een wieze uil en veel in de grachtengordel. De vastelavond werden nog uitgelaten gevierd. Nog maar enkele lui hadden een masker op. Dat veranderde al vlot wie het vastelovensvirus muteerde naar een akelig coronavirus. Daar logen de kankerhoezen opeens propvol en worden verleid. Er zat niks anders op dan Nederland op slot te gooien. Voor het eerst ging de lachebek van Mark Rutte op 6:30. Nog nooit waren de cafés zo leeg. Waren het zo rustig op straat, behalve in het outlet dan, waar de Pruisen en Belgen de Chinees en de kant duwden. En dus werd vastelavond komend jaar toesgevierd als Einzelganger, een Hongerijn. Achterig staan de Scheemprinsen, in de hand een fles corona en natuurlijk ook met de naas in de Zwetskammerzool van de Nuil. We gaan beginnen. Vastelavond, dag eisen. En dan nu een van ons vaste rubrieken, waar dat niet gehold heeft. Nou, in al hadden ze de Trump, maar ja, de R hebben ze maar rap weggehold, na al die toestijn. Wat het wel gehaald heeft, is het Vastelavensmuseum. Alleen, de 2 museumstukken wat daar staan, die hebben het niet gehaald. Black Lives Matter, natuurlijk. Dat was in het nieuws dit jaar. Maar de Black Fuss, die matter ook. Want die bestaan 50 jaar. En als ze 50 weers, ja, dan duist ze ertoe. De aardprinsen zijn nog steeds niet toe aan 0.0.
Maar misschien toch maar beter dat ze dat gewoon doen bij je huurzittingen. Weer niet gehold dit jaar. De kaarten goed neel. Maar dit is er ene. De heeft de mensen wel ballen. Wat zien? Niet gehoord. Het tankstation aan de Maasbrug. Ze zijn het nu helemaal uit in het graven. Het is voorbij. Het tankstation aan de Maasbrug. De kuilsje vastelovend. Jos Perij heeft het geïntroduceerd in deze prachtige poster. We hebben hem vorig jaar in de Zwetskamer zo gehad, maar niet dit jaar. Want dit jaar, geen vastelovend, waar we ons kunnen knoevelen. Ome Jos, Jos Aas, aardprins Jos 1, Bondje Ovend Jos, Remuntje Jos, Einzelganger Jos. Zomaar een stel typeringen die voor Jos 1 Rolkes gebroek kunnen werden. Van alle merten toes in de Remuntse vastelovend. Als vrijgezel werd er in 1971 prins van de Nuel. Daarvoor had er in 1968 al flink stage gelopen als adjudant van Sjaak 3 Silkes. Neem een sip, alles hip. Veerstellig voor, Jos, alles op Rolkes. Nou Jos, wat een begin vind ik. Wat gaat er door de geer? Ja, als ze het zo op een rieken zit, dan denk ik, ja, ik heb niet stilgezeten. Dat dacht ik. En dan hebben ze een gooi schoon gelopen. Eh, Je hoeft er niet neven te lopen, hè, als ik het allemaal zo begreep. ik heb altijd erin gelopen. Ik ben geprobeerd om niet er neven te gaan lopen en in de pas te blijven lopen. Wel veel lol gemaakt. De zaak een beetje aan de gang proberen te haaien. Als er niks te kuiten is, is er aan het leven niks aan. Fantastisch, Jos. Jos 1 moet ik natuurlijk zeggen, want de was prins geweest. Ja, Wie kwam dat ze een ene keer prins werden? ja, wie kwam dat? Dat wist ik zelf ook niet. Ik had wel, in 68 was ik adjudant. 69 was Huub van Oel prins. En 70 werd Pierre Huiskes prins. En die prinsen hadden nogal eens last van een heese keel. Ja. Die hadden al te veel gekeken voordat ze te gooien aan het woord waren. En dan moest ik er wel eens tussen springen. Ik was zo'n beetje de invaller. Ja. En dan moest ik de lui ook een beetje aan de gang haaien. En van het een kwam het ander. En dat ging me blijkbaar goed af. Want in 71, ik zat in de Amstelclub op een avond. Dat was, dat was 4 januari, ik weet het nog, zal ik ook vertellen waarom. En een uur 12, daar kwam in één keer vorst Thijs binnen. Thijs Bingen kwam binnen. En dan zit ik erbij, een glaasje bier, ja, zit er loester. Toen moest ze even, mijn vrouw is jarig. En nu wil ik die vragen, kom eens even met naar bij mij thuis. En daar kwam de vraag, denk ik. Daar kwam zo'n beetje de vraag, maar daar zo de hele uur van die tijd. Jan Parre, Harry Bekkers, noem maar op. De bobo's. Ja, de bobo's zaten daar. Ik kwam daar binnen, ik wist van niks. Ja, we wilden eens vragen of ze prinsboos waren. Ik zeg, een goeie vraag. Ik zeg, en wanneer? Ja, het komende jaar. 71. Ik zeg, nou, dan zal ik er ons even toes moeten overleggen wie voor dat in de... Nou Jos, ik vind dit vind ik al een heel ruig verhaal. En dat gewoon voor ook verder lezen in de Zwetskamer zo, wie dat allemaal af is gelopen. Ja. Want daar werd dat zeker in beschreven. Maar toen heeft hij ook direct een spreuk bedacht, waar toch al wat speciaals mee met de Nou, boer. het kwam zo uit dat natuurlijk de meesten jullie weten waarom we hadden een schoonzaak thuis. En daar kwam de spreuk uit alles op Rolkes. En het is dan op zijn Romeins uitgesproken. Ja. Dus eigenlijk met een U, maar dus gewoon omlaut. Dat kwam eruit. Maar deze spreuk had ik eigenlijk een klein beetje gestolen van Jan Looks. Ja? Jan deed de uitspraak ooit een keer. Sinds ik getrouwd ben met een meisje van Spie. Dat was ook een zo'n zaak. Geet bij ons alles op Rolkes. Nou, duidelijk. Schoon vooral weer. Maar uiteindelijk ben je dus prins geweest, adjudant. Ja. Zeker dan eigenlijk in de goede volgorde. Ach, moest altijd met adjudant beginnen. Hè. Dat is het andersom. Is leuk geprobeerd, maar het staat nergens op. Ja, dan eindigt als chauffeur bedoel ze. Ook niks minder. Als ze dat al haalt, dan nog. Ja. Zeker. En maar toen ben je eigenlijk al snel terechtgekomen in de Bonte Avonden. De beruchte Bonte Avonden van de Ja. Nul.
En ja, er is vast wel een bonte oven bij die dich wel heel erg aanspreekt. Laat ik zo zeggen, ik ben van, even denken, dat was 69 of 70, wie Pierre Prins was. Toen ben ik daar, ik was bij de technische commissie van de UL. 2 linkerheen, maar ik kost me toch wel uitkletsen. Dus ik was bij de technische commissie, ik heb nog een paar nagelen ergens bij Tante Lies. Dat is de regelneef eigenlijk, toen regelde het alles. Ik mocht zo'n beetje metlopen en dat deed lang vast zijn. En zo heb ik in de finale van de avond, dat was de Kwek Bazaar. Ik zal het nooit vergeten, dat was de Perzische Meret. Mocht ik dan op het met een wit laken om, de zonnebril op en een dogen voor de kop met in zo'n stoet lopen. Dat was mijn eerste optreden. Geen tekst. Maar er wordt ook een met Michel Fugain. Dat was alweer jaren later. Dat was toen het Hans Kremers en Pierre, die hebben toen Michel Fugain, dat waren een Franse zanger en entertainer ook wel. Die waren toen helemaal in de picture en daar hebben we toen een bondje oven op gemaakt. En als ik het gehoord heb, hoort er de Kwek Bazaar, 1980. Dus, en daar had ik min of meer de leidende rol. In die tijd kon ik nog aardig zingen. Dus het minder geworden, maar... Maar toen had ze leidende rol. Maar ja, er is natuurlijk wel van dicht bekend dat het liedje Einzelganger, hè, dat hangt zich eigenlijk aan de vod. Dat is me een beetje aan de vod blijven plekken. Ja. En dat waren dan in 1978, waar ook weer een bondje avond. En daar had ik ook een rol in, al een grotere rol. En dan moest ik dat liedje zingen. Mocht ik dat liedje zingen. Nou, dat sloeg zo in dat de mensen er nu nog naar vragen. Nou, dat kan ik ook doen, Jos. Ik zou het toch heel graag hebben dat ze daar, met al die kwaliteiten, dat ze dat nog eens even ten gehore brengt, dan wel voordraagt. Ja, laat ik het laatste maar doen. Want als ik geen muziek erbij heb, dan hoorde het in één keer heel anders aan. Nou, laat eens gaan. Laat mich maar gaan, want ik bestaan als Einzelganger. Ik steek mijn naast niet in uw glas. De rood van 11, dat ben ik zelf. Ik ben de prins die ik mich wens. Einzelganger, Einzelganger, met een brilken op de naast, links de trui en rechts het glas. Einzelganger, Einzelganger, 3 dagen ben ik eigen baas als Einzelganger. Ja, Sean, Jos, Sean, geweldig. Ik moet eigenlijk applaus geven. Even applaus. Nou... Ja, we zitten hier maar met z'n tweeën. Met die coronatoestand. Maar ja, toch werkelijk een goed applaus, denk ik. Versterken dat een beetje straks op de baan. Maar die bonte avonden, dat we ook met Carpe. Zo in de zaal links, dacht ik. Ja, die waren recensent van de Limburger. En die gaf ons nooit zo'n goed verhulken daarna. En dat was altijd de Limburg en het Limburgs Dagblad. Dus vertrokken de eerste keer, vonden we dat een beetje vervelend. Maar goed, de zaal had 4 keer vol gezeten en de jaren daarna waren de kaarten uitverkocht. Die kon schrijven wat er wel. De bondje avonden gingen door. Maar wie gebroedde de regisseur dan uiteindelijk dat artikel als je er in de kleedkamer zat? Dat werd opgeprikt op het prikbord in de kleedkamer. Iedereen kost dat lezen. Nou, we hebben er maar één op gedronken en we gingen gewoon door. Hè. De zalen waren vol, er waren kaarten tekort. Dat was de eerste bondje avond bij Tante Lies in 70 van Pierre. Waar het zo, er werden de kaarten verkocht bij Jo Stoks op de Hamstraat en bij Janse Kwikke. En tegen de middag om 1 uur of 2 uur geloof ik dat ergens bij ons binnen. En wie gaat het? Ja, goed zit er, dat gaat geweldig. Er kwam nog iemand binnen, ik weet niet, een van het bestuur. Oh, zegt er, dan moeten we eens even kijken bij Janse Kwikke. Hadden ze er al meer verkocht als dat voor plaats hadden. Dus dat waren al afgelopen. Oké, dat in de roemruchte jaar. We komen er straks met Anneke Smeets nog even op terug. We gaan nu afsluiten, Jos. Want du wordt wel dat liedje Einzelganger. Maar eigenlijk, zoals ze altijd in de grote groep, zeker bij de nul. En de kindermiddag. De laatste keer heb ze zelfs met die zoon samen opgetreden. Ja.
Maar ja, toen had ze wel een hele geweldige act. En mijn kinderen die kallen er nog steeds over. Ja. Dennis, lid van de redactie, die ding aan de kindermiddag, dan denkt er eigenlijk direct aan wie stoel dat opend is. Oh ja, dat waren altijd zo. Dus er komen 500, 600 kinderen of wat in de zaal ging. Die kwamen dan binnen en die hebben natuurlijk, die waren van 3 tot 12 of 15, weet ik niet. Het was volle bak. En een kabaal en een gedons. Dan denk ik, ja, wie kreeg ze die stil? Maar het was in die tijd zo en nog, wem is cowboy en wem is indiaan? Ja, een geweldig geschreven. Ik zeg, dat mogen nu allemaal met de knijpjespistolen schieten, zo hel als gewild. Nou, dat is nog 2 minuten, 1 minuut, dus zo rolken wel op. Dus toen waren het verder stil. Die geweren kosten weg en dan kosten we aan de middag beginnen, anders dan was er geen rust in de tent te krijgen. En zo hebben we dat altijd gedaan, op 1 keer na. Toen kreeg ik een goed advies van iemand, ik zal niet zeggen wem. Die zei, Jos Loester zit er. Dat is niet meer. Toen moest nu, ik weet al niet meer wie die beesten hoorde. Ik moest in alle geval een andere titel hebben, want dat was op de televisie. Ik deed dat. Ik moet de hele zaal, geen reactie. Het heeft me een half uur gekost voordat ik ze stil had. Dus dat was afgelopen, dat is altijd zo gebleven. Cowboy of indiaan en shit maar. Nou, dan ging ome Jos kost dan verder. Oké, Jos, ja, dadelijk heeft ze hier als eindselganger een beetje, hè, want dat is toch wel dicht blijven hangen, de opnamestudio verlaten. Ik bedank je hartelijk en de mensen kunnen het nog allemaal nog eens verder en uitgebreid nalezen in het Zwetskammersol. Geer gedaan en Geer tot ziens. Dankjewel. Mensen staan die gewoon te kijken, wie zo'n hier, die Christoffel. Wat zijn ik toch? De stadsvastelavond is dicht toch? Stadsvastelavond is dicht toch? Kom. Ik heb dich zo lang niet meer gezien. Goed zo. Hoe wordt ze? Wat ben ik blij dat ik eens met een vastelavondjas gezien. Ik heb overal gezocht. Ik ben vorige week in de appelsinerie geweest. Daar zou prinsentroepen zijn. Maar er is toch wel ergens vastelavond hier, of niet? Ligt het ik zo goed? Zeg, Mark, bedoel, geen vastelavond, ja, du vreugst mich dat zo. Maar ik weet niet of du de wereldpers een beetje gevolgd hebt. Nou ja, de vastelavond dinsdag, dan eindigt het hier. En dan gooien ze bakkers hier in de roer. En dan pik ik hem morgens erop. Want toen mensen toch niet, dat ze bakkers echt verzoeken. Maar Ik weet het toch, niet. dan verblijven weer, bakkers en ik, in de stad Zwee. Tot dat weer de 11e van de 11e er is. Maar de 11e van de 11e wordt er ook niks. Het plein wordt leeg. Wat is er aan de hand, Mat? Nou, ik weet dat Trump, dat dus een beetje voorbij is. Ik weet dat Rutte ook allemaal een beetje voorbij. Wat zit er Merkel allemaal? in Duitsland is voorbij. Wat zeggen ze allemaal? Het is geen vastelavond. Wat? Geen vastelavond? Geen vastelavond. Wieso niet? Ja, ik noem niet naar 3 hele belangrijke dingen, maar misschien hebben ze ook nog ooit gehoord van een virus. Het vastelavondvirus. Ja, maar dat is wel gemuteerd. Oké. En daarom hebben we geen vastelavond. Nee, daarom hebben we weer, kijk eens hier, 1,5 meter. Ik begrijp er helemaal niks meer van. Nou, in ieder geval, du hebt zijn huiswerk toch wel een beetje gedaan. Ik heb allemaal kwartsgedichten. Maar als er geen vastelavond is, dan moet ik nu even door een gedicht op gaan schrijven. Oké, gang in de gang, dan zie ik je over een half uurtje. Dit is de eerste keer in mijn leven dat er geen vastelavond is. En ik weet dat ik hem nu al mis. Ik zit wel eens een vastelavondsliedje op. Met de tronen op mijn wangen. Dan denk ik terug aan vorige jaren. En waar ik overal op uitgehangen. Ik zie in gedachten de mensen dansen en zingen. De prins komt binnen. Iedereen staat te springen. Maar dan haalt het pleitje op. Alles staat in stop. Geen beweging meer op de straten. De stad is leeg. Ze lijkt wel verlaten. Mensen in paniek, zelfs kwaadbeen. We kunnen niks meer samen, maar veel alleen. Alles wat vastelavond eigenlijk zo uniek
chic en schoon maak. Ze van nu bijna allemaal kwijtgeraakt. Maar de echte vastelovend vierde wet, dat het vuur blijft branden, ook als het soms tegen zit. Het vastelovend virus zal altijd sterker zijn als al het andere. En er kind echt niks of nemens gaat aan veranderen. De muziek zal wel klinken en de mensen gaan wel zingen. Vastelovend in al zijn kleuren zal iedereen weer bijeenbrengen. Want ooit is er ook geen vastelovends gevierd. Wist je dat? Toet er in de prins zag. We leven nog, Wim Duiderschet. En nu muziek, een ode aan Remun, Henk-Jan Bilman met het nummer Big City. Wordt ter wereld ik ook kom, nooit zo eind metamorfose, SBOC in Remun. Schoon gelegen aan de roer, slechts gescheiden door een moer. Aan de ene kant de stad, vol met shoppende Chinezen die op zoek zijn naar de schat. In het outlet van de stad, ook de Russen zien die toes en van der Valk hield ze hoes. En door Riet en Jos van Rijen zien de dikke BMW over de kaden in de stad. Via het veld, het hazenpad, spullen vonnis door de play, de bus genijden de VVD. Voor een kroket of frikandel, dan is de keuze snel gemaakt. Dan geef ze niet naar Pietje Friet, maar we willen authentiek. Bimia frietje met automatiek voor de kroket. Big City, Big City, Big City, Remun so pretty. Soms dan dingen gaan de die, de bocht, de peuter en barak, het Zwartboekplein, de kale kak. Pietje Moors, het is gedaan, du kent nu naar de kade gaan. Van der Zwant is steeds te bakken, een Pauling uit de Maas. Politiek gezien niet chic, maar de bestelling is uniek. Goed jasmijn, de rotte vis, wie de Limburger in de bus. Loop ik op het Münsterplein, langs Cupers en Fontijn. Ben ik op zoek naar de VND, maar dan breek ik mich de nek. Beloftes van het BMW, nou nu schiet mich hier maar lek. En de stad loopt langzaam leeg, donder ziet het niet te snappen. Dat de burger in de stad steeds nog log moet blijven happen. Maar met de kun over de gruin lopen ze hier de city run. Big City, Big City, Big City, Remun so pretty. Het Schwätzkamerzool van dit jaar is 100 pagina's dik maar liefst. Veel artikelen hebben het niet gehaald, maar deze hebben het wel gehaald. Een schoon artikel, lang geleden in de Gezet, het Limburgs Dagblad, De Snats, met Pierre Huiskes, maar ook met Hans Kremers, wie zij denken over de vastelovend, maar ook wie zij de Snats in eingefispernuld hebben. Het aas, een van de eerste die wat zeiden, nog voor de nul, dat ze geen activiteiten zouden ondernemen dit jaar, maar wel present in het Schwets. In de loop van de jaren hebben we heel veel brieven binnengekregen bij de redactie van het Schwätzkamerzool. Allerlei vragen passeerden de revue. Nu werden het tijd om er een aantal te publiceren. Bijvoorbeeld van Chantal, met zijn vraag: wie kan ik bij de dameschade komen? Huub van O en Ed Allers hebben de Schwätzkamerzool gehaald, maar ze zijn er niet meer. Maar het interview wat ooit heeft plaatsgevonden, kunt je via de QR-code nu bekijken. Het heeft even geduurd, maar eindelijk, na 7 jaar. Mensen, het leven van een frikadel, dit jaar, in het Schwets. We bevinden ons nu in de politieke arena van Remun met een cartoon van Giel Derks. Gertie Driesens, meer dan 16 uur actief, maar wie scherp is die pen? Ja, Loeser zegt, onze vos Dirk, ik wil het kort houden. Normaal zeg ik heel veel, maar nu ga ik het kort. Nou Mark, en Doe, heb je toen nog wat te melden? En duidt de LVR ook met? Ja, overigens ben ik gewoon van mening, ja, de passion, ja, die moet gewoon doorgaan. Ja, eens mannen zeg ik, want ik moet nog gaan optreden. Hier gaat de dak eraf.
Nou ja, moet de oppositie niet heel even haar plasje overdoen zoals ze eigenlijk altijd gewend zijn. Voorzitter, ik heb nog 3 vragen en daarna nog 39. We gaan toch nog wel even door, hè? Laten we het vooral kort houden. Maar ik moet ook zeggen, bossenbollen bevallen mij niet. Geef mij nog maar 7 jaar boeksen in Remun. Statie voor statie, kloosterwijn spektakel, Bacchus verzoepen, de optocht. Onder andere dank aan Mark Koppen voor alle foto's, dit jaar weer in het Schwets. We hebben natuurlijk ook een schoon vastelovensspel. Want je zit daar toe zo een beetje naar Netflix te kijken. Maar hier is het vastelovensspel van Jean-Philippe Laus en Gerard Nizet uit de Voorstad. En die laten u gans Remun doorlopen. Alle cafés. Van Obelix tot Kerstman. Je kunt hem overal verbellen voor uw kinderfeestjes. Peter Brouwers, met afstand je schoonste. Onze Meun, Mine Meun, een fantastisch stuk geschreven dit jaar. Kijk rustig door in het Schwets. Ja, maar hij is aan het krumpen, hè? Onze Hans trouwens? Ja. Is er aan het krumpen? Lees het maar eens goed. Het draaigestierend hadden zo'n meerste kunnen gaan. 3, Jos en Ricardo. Maar wat bleek? Ze gingen niet, maar even wel. Jongens en meisjes van Sint-Hubert Scouting uit Herten, ontzettend bedankt dit jaar voor het hoes en hoes brengen van de Schwetskammerzol. Daar is tromgeroffel. Daar komen ze uit de Voorstad aangelopen. In een rie van misschien wel 111 gardisten. In blauw en wit de Franse kleuren. Of zijn het de kleuren van Remun. Met geweren, hoe in losse flodders. Trekken ze de Roerbrug over richting binnenstad. Om de vastelovensvierders te beschermen met de vastelovensdag. Hier is Roel met Ted van Etten. Ja, Ted, welkom. Goeiedag. Wat een introductie. Ja. En dat mocht natuurlijk ook wel. De Stadschade, waar de vereniging al vanaf 1978 actief. Bekende Remun, vooral van de 11e van de 11e en van het mittrekken in de optocht voor de meeste mensen. Maar je bent een vereniging met heel veel historie, veel gebroeken, tradities. Je hebt echt wel gaat te brengen hier in Remun. En omdat dat misschien nog niet bij alle mensen genoeg bekend is, heb je van gedacht, verschreven overig in het Schwetskammerzol. Daarom is er een schoon artikel gekomen en boven een schoon artikel hoort natuurlijk ook een schoon tekening. En daarom heeft Gerard Nizet, een van de tekenaars voor het Schwetskammerzol, cartoonisten, een schoon tekening gemaakt. Wordt Geer inderdaad, zoals je Mart in de introductie al zag, binnentrek vanuit de Voorstad naar de binnenstad. Ik zie je heel verrast kijken. Ja, Wat vind je ervan? Ik vind geweldig. Ik vind hem echt chic. Ik zag hem al een heel klein beetje liggen, maar het is echt een pleitje. Ja. Van Remun, uit Remun. Hij woont zelf ook op de Voorstad, dus het is... En hij mag Ger de Garde tekenen, dat weet je van Nizet. Ja. De Garde tekent Gerard Nizet Geer. De nuoloog, Uwkes werden ook in allerlei andere tekeningen erbij gezet. Ja. En het tekent Geer Geboe, zeker ook de Voorstad. Laten we er eens met beginnen, want hier is een gelijk een stuk historie. Je komt uit de Voorstad. De Stadschade komt uit de Voorstad voor Bourg Saint-Jacques. En je trekt naar de binnenstad, hier te zien. En je speelt een belangrijke rol in Remun. Wieso eigenlijk? Wat is die rol eigenlijk wat Geer speelt? Makkelijke vraag, moeilijk antwoord, lastig antwoord. Ook niet zo 1, 2, 3 te beantwoorden, denk ik. Heel even terug. Als we ons 77 zitten 2 mensen aan de overkant. Samen noten genieten van de vastelovend. En die denken, weet je wat, we vinden het zo gezellig om dat samen te doen. Verricht een clubje op. De Garde. En de betekenis wat ze door met wou uitdragen is samen met een groep mensen toch veel plezier te maken. En door de jaren heen is wel gebleken dat die mensen die in dat verenigingsleven zitten, dat verenigingsleven gaan uitdragen, maar ook niet alleen binnen de Remunse vastelovend, maar ook de boete. Er zijn heel veel leden op verschillende posities binnen een andere vereniging actief. Dus wat wil de Remunse, wat is de bijdrage van Remun, of aan Remun vanuit de Garde, is dat er vooral het verenigingsgevoel. En dat ze samen met elkaar heel veel plezier kunnen maken, heel veel dingen kunnen organiseren, heel veel kunnen bereiken op korte tijd, op langere termijn. En daar zijn die 2 heren wel de grondleggers van geweest. Ja, je zit ook niet zozeer zeg zelf een vastelovensvereniging, maar een cultuurvereniging. Want je doet ook dingen boeten de vastelovenstiet. Ja. Kunt je daar een voorbeeld van nemen? Ja, Ik denk ook aan een andere optocht.
Ja, die hebben verhoogd, dat is de historische optocht door vrouwen met. Haar idee was natuurlijk om binnen de vastelovendheid te doen, maar ze zijn best wel met de geschiedenisboek aan de haal gegaan en de elementen die binnen de stadsgarde zitten zijn nog gestaafd. Je kunt ze nagevoelzien, zoals de Duitsers dat zeggen. En daardoor werden ook gevraagd voor reenactments. Daardoor gaat minder aan met, maar wel een historische optocht. Dan kunnen we ons dan niet in Roemenië profileren. Verdoen in juni gaan we met meneer Pijpers doen voor de kathedraal. Dus we doen door een steentje aan bijdragen in ons gardeuniform. Juist net omdat toen al besloten is dat het toch historisch getrouw moet zijn in de outfit. Ja. Laten we ons weer gewoon aan de hand van die tekening, van links naar rechts. Want er Knippen komen voor even. op een aantal, jazeker drinkt hij het. Komt voor op een aantal van die onderdelen ook. Aan de linkerkant zit je de flammetette en de kinjer. Ja. Met die geel bloemen, de mimosa. Ja. Dat werd uitgedeeld onder een optocht. Maar Klopt. mimosa, waarom gooi je die kinjer geen slok? Ja, ook toch een verschillende verhalen. Een van de verhalen is de mimosa is de victoriebloem. En dat deed de Romeinen al. Als die terugkomen van de veldslagen, dan komen die met mimosa terugdukken. Mimosa is een bloem die bloeit in het voorjaar. Er is een verhaal dat zegt dat de Fransen, toen ze hier de poort stingen in 1794, in plaats van met kanonnen bloemen metgenomen hadden om de vrede te stichten met de Roermondse burgers. We zijn hier 2 keer geweest, één keer voor heel kort hier, dus de tweede keer hebben ze die bloemen metgenomen. En er is een verhaal in Kullen. Zo'n dat ze zeggen, veer zijn niet 2 keer geweest. Hè? Als het zelfs de Fransen was. Fransen, ja. Dus en de bloemen zitten in de Keulse optocht, spelen die een groot verhaal. En Jos Prijzaliger, een van de grondleggers is van de garde, hij heel veel leefde voor de Keulse vastelovend. En daar hoorden er ook heel veel ideeën vanaf. Dus die bloemen komen op verschillende manieren terug. Dus enerzijds het verhaal van de bloemen, anderzijds de mimosa, omdat hij in het voorjaar uit bloeien. Het is een hele mooie bloem, maar ook een hele gevaarlijke bloem. Als er eindelijk de vorst overheen gegaan is, dan zijn ze weg. Je hebt ook wel een schetangers geprobeerd in een optocht, geloof ik, hè? Ja. Dus van een schetvariatie. Was het goed bevallen? Nee, de chocola is toch vrij lastig met gooien. We hebben een keer chocola gedaan voor de kinjer en we hebben een keer paarse bloemen gedaan. En toen kregen we get veel commentaar van de mensen neven de kantje, die waren echt op zoek naar de gele mimosa. Ja, ook de mensen hier in Roemenië die hij van tradities en de stadsgarde met de hangerbloemen, de mimosa, gele mimosa, dat kennen. Nee, daar kregen we echt heel veel commentaar, de gele mimosa. Dus dat is een... mensen vragen er ook echt om in de optocht. Het is heel leuk om te zien. Ja. Dus hij is daar achterin, werd er uitgedeeld door de vrouwlu en de kinjer. Soldaten dragen hem alleen op de hoed, mogen hem ook niet uitreiken. En rijden daarachter is dat veertocht in het chic en stram. We moeten het gereel lopen. En die dames mogen naar links en rechts uitweien. En die kinjer mogen dat natuurlijk ook. Ja. Chic en stram, daar komen ze inderdaad naar voren, over de brug. Dus hij is al de soldaten, maar ook de officieren en natuurlijk de commandant, die loopt er ook tussen. Ja. Dat is hier geloof ik ook wel herkenbaar, maar... En dan moet Wie is ja, maar dit kan je vertellen wie de commandant echt herkenbaar is, want dat hebben ze ook het metgenomen. Wat kan ze daarover vertellen, Ted? De commandant is op het begin herkenbaar aan de witte bef. Die hebben voor opdragen, dus de enige die dat duidt in het gezelschap. Maar de commandant gaat uniek, zij heeft een bepaald recht binnen de vereniging en dat recht is de commandantenplaat. En de commandantenplaat, daar is de eerste commandant is ermee begonnen. Elke commandant heeft het recht om er eind te vuren. En toen ik commandant werd, want toen was er niet voor gevraagd, toen was er toen gebombardeerd. Toen heb ik immers gevraagd, Jeroen Driessen, om mij te helpen met een idee uit te werken. En ik heb gekozen voor de Franse lelie, want dat is natuurlijk ook een symbool binnen de garde. En de soldaat, onze eigen gardist, die met de veut in Romein staat, en die staat ook letterlijk met de veut in Romein. En daar staat er ongeveer de liefspreuk, à côté mes amis, samen met elkaar, samen met mijn vriend. Ook dat is nog steeds die basisuitspraak van het begin, samen met elkaar de vastelovend vieren. En wat heel veel mensen niet weten, maar er zit een hele kleine verwijzing naar de uur aan. En dat is dat hele kleine knopje aan de onderkant. Daar wordt in eerste instantie geprojecteerd het logo van de NUL. Want toen ik commandant werd gebombardeerd, zat ik ook nog bij de TC van de NUL. En ik draag nog steeds de NUL een heel warm hart toe. En waardoor ik zeg, die TC die moet op een of andere manier weer in die plaat verwerkt zitten. En daarom zit in het begin nog het er dat ULE logo gestangen en dat is later weggegaan. Dus dat is voor de plaat. Die plaat die reikt uit aan iedereen die bij de garde komt. En elke gardist heeft die plaat, die is ook van hem.
Hoeft er nooit terug te geven. En het allereerste verhaal is dat iedereen achterin de naam gegraveerd kreeg. Dat is nooit gebeurd. Vergeet in de drukte. Dat mogen andere mensen beantwoorden, maar nemen ze het ooit de naam achterin gegraveerd gekregen. Dus het is ook traditie dat we dat niet doen. Ja, want dat moet ik wel zeggen, omdat het de eerste keer vergeet was of wat dan ook, is dat vervolgens ook niet meer. Doven dat niet. Nee. Je houdt sterk vast aan tradities. Ja, sommige tradities nog niet zin werden ze gemaakt. Ja, dat kan ook gebeuren. Dus hij zit, wie ze het vertelt, maar het is ook een orde, een gerecht die ook goed is goed begrepen hebben. Mensen met bijzondere verdiensten voor de vastelovend en dan wel de stadsschade in het bijzonder. Ja. En is het dan gaat dat ga je niet met rondstrijden. Heb je ook wel een aanspraak voor in zijn wieveel jaar dat die orde weer doet gereikt? Nee. Of moet dat nog rijden? Nee, er is geen aanspraak over. Er zijn ook geen aantallen aangeboden. Het moet er 1 per jaar zijn of 2 per jaar. Wie het zich voor, dat duidt het zich voor. En dan door dat, er is een heel klein onderscheidingsgebied, er zit een oorkonde bij. En we moeten vooral heel veel liefde voor de garde hebben. Ja. Dat is toch wel de voorwaarde. Goed, we gaan langzaam naar het begin eigenlijk. Hier aan de rechterkant, voorop loopt de vaandeldrager. Of vaandeldrager, dat is geen vaandel, dat is de vaan. Het vaan, ja. Het vaan. Het vaan, dat is rood met in het gold de Franse lelie. En in het rood-wit-blauw een randterneven, de kleuren van de Franse vlag, van de Nederlandse vlag. Ja. En daar staat dan op het 11e regiment. Ja. Ik heb hier een zo'n foto van het vaan. De zinnigevens neven staan, dat ken ik wel van gezicht, maar wat duidt heb je de stadsschade? Wem is dat toch? Ja, dat is eigenlijk net zo geheim als de schaduwprinsen. We hebben een vaandrager. En daar moet natuurlijk ook navolging aan gegeven worden. Dus Dirk is achter de schermen is een keer voorgedragen als potentieel mogelijk opvolger, aspirant, lid, mogelijke vaandrager van de stadsschade. Ja, want voor de kijkers, de man hier rechts op de foto, dat is onze vorst Dirk Fransen, vorstvoorzitter. En er is dus blijkbaar een soort scheemvaandeldrager bij de stadsschade. Ja, zeker. Dat geeft dus ook al de band tussen de Nuul en de stadsschade. Ik denk dat de band tussen de Nuul en de stadsschade inderdaad altijd er is geweest, door de jaren heen. En ik hoop dat er ook altijd zal blijven. Ik denk dat we binnen de Roemeense singles een drietal hele schoon verenigingen hebben, die het goed met elkaar kunnen vinden. En het schoonste compliment vind ik altijd als we er samen op uittrekken, dat ze ons als één zien. En niet 2 losse elementen of 2 losse verenigingen, maar dan werden we echt als één vereniging aanschouwd. En de spraakverwarring is heel duidelijk van, goh, hier zit toch van de Nuul. Nee, de stadsschade is niet van de Nuul en de Nuul is niet van de stadsschade. 2 losse verenigingen die samen hetzelfde riek delen. En heel veel passie en liefde voor de Roemeense vastelovend ook uit te dragen. Dat doet je al heel veel jaren. Albino 4 keer 11 jaar. Ja. Volgend jaar heb je een jubileum. Ja. Al grote plannen daarvoor? Ja, die hebben we meteen in de koelkast gezet. Want het is coronajaar en dat maakt het wel heel lastig. Als je een jubileumjaar hebt, dan leeft ze naar dat jaar toe. Het is heel moeilijk organiseren wat we willen. Dus we hebben plannen staan. Die zijn teruggeschaald in grootte. We zijn begonnen met een tent op de markt. We eindigen nu op een gezellig feestje in het Witte Kerkje. En we hebben de Oranjerie, waar we weer het Gardetreffen organiseren dit jaar. Of komend jaar, het komend seizoen. En het Gardetreffen dat over met ongeveer 16, 17 verenigingen van Limburg, Gelderland, België, Duitsland, Pruisen. Die dan hier samenkomen, zijn ongeveer 600, 700 man. Trekken we door een muun en dan maken we een feestje in de Oranjerie, in de Salle de Vet. Geweldig. Zeker nu de mensen die vooral hebben kunnen horen en zien vertellen. En zeker nu ze al het andere over de stadsschade, althans heel veel, want er is veel te veel te vertellen. Maar in het Schwets kan men zo kunnen lezen. Dus mensen, lees het Schwets kan men zo, ook het artikel over de stadsschade. Hopelijk komen er heel veel mensen naar een receptie. Alvast succes met de voorbereiding en een schone vastelovenstiet gewenst nu. Dankjewel, Ted van Netten. Het tweede nummer vanavond op de digitale primeur is Patrick Gerrits, onze Roemeense nachtegaal. En dit is opgenomen bij de Meuleman. Ik stond hier te staan, hier op een hele grote bühne meer. En samen met vrienden verdronken ons schat. De avond was jong, het kwam onverwacht.
dat de muziek ons samenbracht. Dat liedje dat woord, dat in het gedaan. Dat werd wie net komen verslaan. En de blikken die ogen, ik woon langs de kant. En in de wil, dat zit genoeg. De hemel op air, de ridder te ver. Oh, de dansen. Ik zweef door de lucht, dat is waar ik zo vast geloof voor mensen. Maar we kunnen het niet, dan is het gedaan. Zullen we stil blijven staan, maar we zijn pas begonnen. Dus laat ik niet los, was de lof is voor mensen. Ja. Ik zag alles goed gekomen. Links, rechts, links. Hoe vlug zijn we er? Ik zo'n ding wou kijken en de stomschep te staan. Maar wat was ik verlegen, ik wil niet naar gaan. Toen kwam die plaat en de vroeg aan mij. Zeg maar ik wil deze lezen, gans van dit en de wereld heeft rijden. Alleen maar om ons en weer om de wereld, zo is het beugels. Die blikken die ogen, ik word langs het kop. En één gevoel, dat zit genoeg. Zingen! Ja, de hemel op aarde, red op de berg. Ik schreef door de lucht, dat is wat ik zocht. Was de los voor mensen. Maar dat kunnen we niet, dan is het gedaan. Zullen we stil blijven staan, maar we zien pas begonnen. Dus laat mich niet los, was de lof is voor ons. Zo, dan een keer aan. Ja, de hemel op aarde, rid op de berg. Laten we dansen. Ik zweef door de lucht, en dat is wat ik dan hier. Nou zeg, nou waar ik het doen allemaal. Elke oven nu opnames maken. Even pauze, even een glaasje bier drinken. En ik denk dat ik eens Leni ga bellen. Leni die weet nogal veel. Leni van het Stadhuis namelijk. Leni stoft het Stadhuis af. Ik ga hem bellen. Ja, hier met Ja? Leni. Met Leni? Leni, Wacht even, de kilf zit weer op de tafel. Draaf, alleen draaf, Vicky. En rap in die man. Ja, Maar, sorry, hier met Leni. Maar Leni, de loestert de hond nog steeds niet. Loester, als Leni spreekt, hè, dan loesteren die allemaal. Leni, wie is het met u? Ik heb dich zo lang niet meer gezien met deze coronatijd. Wat moest er nog op het Stadhuis? Och, we komen nou vanaf maart niet meer op het Stadhuis, jong. Die mensen, dus het Stadhuis is gewoon nimmer zuiver gemaakt tot nu toe. Bron-Twietse 6. Maar loester, door mijn contacten, hè, blijf ik toch wel op hoogte. Alla Leni, vertel eens schat. Je hebt veel stress natuurlijk, hè? Dat verwacht ik, hè? Want de corona, dat maakt het allemaal niet gemakkelijker. Niet poetsen op het Stadhuis. Du verrekst toch van de stress? Ach, zij mich muug. De kooi die valt me op de kop. Wat een stress. Wieso stress? Ja, we kunnen toch nergens zeggen. Alleen voor de bik en voor een struitje dan met de kilf kunnen we nog de kooi uit. Eens even naar de snats of naar de viever. Dat is er voorlopig niet bij je. Maar Leni, de ganse dagen, wat doet ze dan? Heb ze geen hobby's? Hobby's? De enige hobby's die ik heb, dat is poetsen en kinen. Ja, kinen dat mag niet, dus blijft dat poetsen over. Ja. Maar Leni, even tussendoor. Ik had nog willen vragen van op het Stadhuis, hoe snuffels toch altijd bij Josje en bij Dree en bij de burgemeester in de papieren. Wie komen weer nu nog te weten wat er op het Stadhuis gebeurt? Jong, daar heb ik mijn contacten voor.
Daar komen we wel achter. Oké, dus het kan toch zijn dat ik in de Zwetskamer gaat over kan schrijven. Doe belt me nou man strak, dan komt dat best goed. Ah, oké. Oké, maar waar weerst u dan nu nog blij van? Blij? Ik weer gaar goed niet meer blij. Ik zeg dich, stress krijg je daarvan. Hè. Ik heb me van de stress al mijn ganse gelnagel opgevreten. Die zijn er ook ja je kees. Heb ze nog dan contact met Sophie? Ja, natuurlijk. Ene keer in de week op woon zich treffen we ons op het Münsterplein. Dat is koffie te go bij de van Koch, hoor. En dan, Ja. 1,5 meter hoedijn op een bankje. Van moet het toch ergens onze kaal kwijt? Wat jong. Dat denk ik. Maar het is goed om te horen. Ik weet nu genoeg eigenlijk waar Leni. Blijf gezond en doe heel veel groeten aan Sophie. Ik vind het hartstikke fijn dat ik dich weer even de lijn heb gehad. En misschien binnenkort bel ik dich weer. Wat is dit vlotte weg? Heb ik het verkeerd gezag? Coronatijd. Toen gaat rommelen. Verveilen en doorkomt Sabine Perij met Peter Bonenkamp met een Remunse quiz. Voor het goede doel op, nog wel. Iedereen zit scherp. Elders werden ingeschakeld. En Google steekt vol aan. Ik stel u voor Dennis met Sabine. Sabine, fijn dat je bent aangeschoven. Zo wie in die korte introductie net. Dochter van aartsprins Jos II, een van de oprichters van de Stadsgarde, om even op een vorig item terug te blikken. Verantwoordelijk voor de 5 Remunse WhatsApp-quizzen samen met Peter Bonenkamp afgelopen jaar. Wie is het idee ontstaan om te organiseren en vervolgens een Zwetskamerzol uilenquiz te maken? Nou, het was zo dat ik kwam Matje de Ponti tegen op school. En Matje had ook metgedaan naar de quiz. Of ja, hij was een soort van hulplijn, want zijn dochters die je eigenlijk met mij, hij was dan op de achtergrond hulplijn. En ja, toen kwamen we zo in het gesprek en toen zei hij van, ja, kent ze dan niet voor de Zwetskamerzol misschien ook een quiz maken? Ja, en zo is het eigenlijk ontstaan. Natuurlijk, daar zit ook overal achter, dat Matje. Ja, we hebben hem natuurlijk al gezien, het is een magnifieke uilenquiz geworden. Is het misschien een idee om de mensen een beetje lekker te maken, dat we elkaar een quizvraag gaan stellen? Die niet in de Zwetskamerzol staat, anders dan verruimen we natuurlijk de antwoorden. Wat zei ze ervan? Ja, dat is leuk. Ja? Ik moet even denken, hè. Ja, begin ik goed? Doe begint. Ja, okay. Doe begint. Wie was de eerste prins na de oorlog? Ja, dan maken we gelijk een verwijzing naar het Zwetskamerzol van dit jaar. Dat was natuurlijk Rijn de Eerste met zijn spreuk verleven nog, Wim Duiderschet. Dus dat wist ik gelukkig. Oh, Dennis. Maar ik ga wel een chique verdicht nu. Kinst du minimaal 3 aardprinsen opnemen die een verwijzing hebben in hun spreuk met betrekking tot hun naam? Oké, Karel de Boek. Gij het niet, dan boek het. Dat is één. Jos Hulkes. Alles lukt op Hulkes. Mooi, dat is weer een verwijzing. Nou, het Zwets. Roger Kessels. En nu even Kes. Heel goed, Kes. En Rob Schuipkes. In Shops naam aangenaam. Ja, super, dat zijn er al inderdaad meer dan 3. Ja, ons maken ze niks van wezen. Dat is wel duidelijk. Zij kunnen veel boete de komende uilenquiz in het Zwets. Kunnen veel nog nu quizzen verwachten in 2021 en misschien nog wel weer vooruit gedacht. Nou, in ieder geval de vastelovensquiz, daar moet er sowieso komen. Daar was ik al langer mee bezig. Alleen er is nu wel het anders als de WhatsApp-quiz. Okay. Kent je misschien die dorps- en stadsquizzen, die zijn de laatste jaren best wel in opkomst? Lijkt dat een beetje op wat de Lady Circle hier in Remun wil organiseren? Ja, precies dat. Oké. En wie gaat dat dan in zijn werk? Dan ga je het een beetje als volgt. Toen maken ze een team van een man of 4 tot 6, dat is ideaal. Die schrift zit dan bij ons in natuurlijk. Betaalt een beetje inschriftgeld en van het inschriftgeld wordt straks weer gedoneerd aan de voedselbank. Ene is de teamcaptain. Op een nadat een bepaalde locatie en teachtip wordt op vastelovenszondag moet de teamcaptain het quizboek komen ophalen. Duidelijk. Nou, dan gaat dan terug naar zijn team. In het quizboek staan allerlei opdrachten, vragen, puzzels, van alles. Maar ook doe-opdrachten. En dat is eigenlijk nu.
En die doe-opdrachten, die heb ik zo gemaakt dat ze die in iedere stad of ieder dorp, of ze nu in Lint wonen of in Zwamen, de kunnen ze die allemaal doen. Ja. Bijvoorbeeld, 2 mensen van die team moeten zich verkleiden, één als broed en de ander als broedegom. Moest naar het stadhuis gaan, daar een foto maken en die moet dan straks bij de antwoorden allemaal, moet dat ingeleverd worden. Tussen de gezichten van de mensen al. Ja, je moest er wel goed voor doen. Absoluut. Verder kregen ze natuurlijk ook heel veel muziekvragen en die komen wel via de WhatsApp bij de teamcaptain binnen. Oké. Dus mensen die ons willen volgen of aanmelden via Facebook of Instagram, onze pagina heet voor alle vastelovensfans. Dat is vastgelegd, neem ik aan. Perfect. Sabine, ik denk dat de mensen niet kunnen wachten op nu ontwikkelingen, nu quizzen. Bedankt dat ze tijd voor ons kost maken. Verkieken ook natuurlijk naar eventuele vervolgquizzen. En de rest, kind gezien in het zwetskamer zo. Beste mensen, cartoonisten, dat is ook een beetje vasteloven. En hier hebben we Joe Bertrams, geboren aan de kapel in het zand. En hij maakt heel duidelijk wat er gebeurt met de komende vasteloven. Jean Gouders, al jaren mogen we zijn cartoons publiceren in de zwetskamer zo. Hij komt uit eigen hart. En hij laat er in een jaar over zich zien wat er allemaal heeft plaatsgevonden. Dan hebben we hier Baudet, die een luchtkasteel gebouwd had. En wie plofde het ineen. En iedereen had wel zijn eigen reden wie ze de corona aan moesten pakken en wie snel. En de koninklijk paar ging zomaar naar Griekenland. Oei, oei, oei. Maar uiteindelijk is de bevrijding nabij en komen de vaccinaties. Kindergardemeidje, commandante van de damesgarde, lid van de Prinsenkeuzecommissie. En de hoofdrol in de Bondje Orange. Deze dame is een ulebeest. Hier zit, met Mad aan de tafel, een geëerd ulemeidje, Anneke Smeets. Nou, Anneke. Toch? Oh ja. Nou, Anneke, de bussen toch? Beetje zenuwachtig? Nee, helemaal niet. Ah, Anneke, dat kan ze me niet vertellen. Dit is toch altijd een... Een klein beetje, maar dat hoort erbij. Ja, en dat kan ze ook beter. Ja, dat klopt. Kunt ze meer gas geven. Anneke, doe best echt van Remeunje, echt van de binnenstad. Wie komt dat? Dat komt omdat mijn vader op het stadhuis werkte. En hij dus op een gegeven moment de dienstwoning vrij kwam van zijn voorganger. En toen zijn we, wie ik een week was, zijn we verhuisd van de Torbekkenstraat naar de Zwaarmekerstraat. Aha. En daar heb ik ook tot mijn 25e gewoond. Oké, dus dat is echt de binnenstad. Echt binnenstad. Maar die vader werkte dan op het stadhuis? Ja, die werkte op het stadhuis. Dat is een hele belangrijke mens, denk ik dan. Dat was bode-conciërge kamerbewaarder. En toen liep nog alles goed op het stad? Toen liep nog alles goed, want hij had goed alles in de heng. Ja. Dus... Er kwamen ook geen binnen die niet netjes gekleed was. Die stuurde er ook weer naar buiten. Als hij met de wethouder moest spreken. Dus daar had in de huidige gemeenteraad had er nog goed werk in? Had er het heel zwaar gekregen. Oh ja, dat ook, ja. Dat denk ik wel. Hey, Anneke, de Zwaarmekerstraat, toen komt al heel snel in het ulennest terecht. Ja, is het begonnen door mij. Want Maatje van den Berg van de kindergarten, die kwam op een gegeven moment bij ons aan de deur. Toen zat ik in de 4e klas van de lagere school. En die kwam vragen, en mama en papa of ik, en mijn vriendinnetje Vera Leenaerts van de Pastoorswal, of we bij de kindergarten mochten komen. En dat was altijd al een wens van mij, als ik die zo gelopen. Oh. En dan ben ik 2 jaar bij de kindergarten geweest. Hadden we nog die paar schele pekjes. Bischopskleuren, denk ik. Bischopskleuren, die waren in de loop der jaren een beetje vaal geworden, maar dat deed er allemaal niet toe. Geweldige jaren gehad. Ja. Maatje van den Berg, dat was natuurlijk wel... Maatje was echt... de kindergarten was Maatje en Maatje was de kindergarten. De moeder van de kindergarten. Ja. Maar, doe mij de snel carrière. Hè? Want blijkbaar... Dat ging in ieder geval vrij vlot. En dat kwam zo, de damesgarten toen der tijd, die had eigenlijk, nou hadden nog een paar meisjes tekort. En mijn eierzusje was er bij de damesgarten. En Jo Minte, zaliger, die was leider van de damesgarten. En die vroeg dus bij ons thuis of ik dan ook bij de damesgarten mocht, want Gerry zou wel op mij letten. Ja.
Had het helaas geen kans voor gekregen, want ik was er altijd tussenuit. Maar ik was 14 jaar of zo? Ik was 14 jaar. Dus met 14 jaar was je eigenlijk al een dame? Ja. Oh, geweldig. Zeker. Uiteindelijk werden ze dat volgens mij ook nog heel belangrijk bij de damesschade. Wie had dat? Commandanten. Ja. Moest ze dan voorop lopen? Ja, dan kreeg ze ook een extra streep op die muke van het pekske. Ja. En dan moest ze eigenlijk ook een beetje in plaats van Mia Strauss toen dat tijd en Maartje van den Berg, de rest een beetje in het gareel haaien. Maar dat lukte volgens mij niet altijd. Want ik heb maar dat doe niet alleen aan mij. Er waren er ook een paar bij die gingen net wie ik dat ook deed, freewheelen. In het pekske? In het pekske heb ik er wel eens een doet de Moulin Rouge gehad. Maar geen namen. De meulen, ja. Maar leuk. Ja, zeker. En zeker achteraf, want mevrouw Strauss zal wel een beetje kwaad zijn. Die was altijd kwaad. Oké, zeker. En dan stop ze daarmee en dan komt ze in de Bointe Avond. Ja, dat is eigenlijk al iets eerder geweest. Ik was er bij de damesschade en we hadden altijd de damesdans in de Bointe Avond. En toen kwam Bibi op een gegeven moment vragen aan mij of ik met wil doen aan een Spaans nummer. En dat was met Vincent, Pietje Bakzaliger en Jantje van Kempen. En toen ben ik met Bibi nog naar Geer van de Veer, hoezo het ook weer een Blerik of zo gaat, een Spaans kletje gaan uitzoeken. Maar ik was er zo nerveus voor dat Spaans optreden, want ik moest me ook heel vlot omkleden. En ik zat in de spinkamer bij Jomente. En ik zat nooit vergeten Tonjana zo neven mij. En die twee hadden achter het schminkhof een fles jonge kloren staan. Hier, schatje, drink ik maar de jonge kloren, dan zijn die zenuwen zo over. Nou, ik had van dat zin, er zit daar ook jonge kloren. Ik had van dat heel Spaans nummer niks meer herinneren. Even proost, hè. Goed zo. Maar leuk. Dat was eigenlijk de eerste keer dat ik boete de garde in de Bontje Avond met die. Maar daar had ze dat mocht natuurlijk niets fout gaan. Nee, en in het begin kreeg ze een kleine rol of zo. En toen? Ja, toen was de eerste keer. Toen heb ik 1 jaar helemaal niks gedaan, na de damesschade. En het jaar daarna mocht ik dan met de Bontje Avond meedoen. Pierre Huiskes had de regie. En ik had 1 zin. Moest ik dat voorstellen. Het doek heet open. Ik zit er met, als ik het goed herinner, Truus Reiners en Rick Ritra, per 3. En ik vergeet die 1 zin. Maar? Ik heb me daar weken suf op gerepeteerd en ik was ze kwijt. En toen zei Pierre Huiskes na afloop, iedereen deed goed, maar Anneke was zijn tekst vergeten. Maar. Oh, verschrikkelijk. Wie gemeen. Zonnekop. Zeker. En weet ze die zin nog? Het had met de Schnauzoete Oost te maken, Ja? dat weet ik nog. En dat woord met de koe komt erin voor. En dat is het Indisch, geloof ik. Ik had er nog nooit van zijn leven gehoord. Volgens mij ben ik daarom ook die zin vergeten. Zeker. Nou, dus dat is wel leuk, want we hebben in de Zwetskamer zo ook een krantartikel over de Schnats opgenomen. Ja. Waarin Hans Kremers en Pierre Huiskes eigenlijk uitleggen wie die Bointe Avonden tot stand zijn gekomen. Ja. En wat ze eigenlijk willen doen. Maar ook wie zie tegen het hele idee van de vastelovend aankijken. Dus het is zeker de moeite waard dat is interessant, ja. weer eens terug te lezen. Nou, het is tijd afgedrukt. Uiteindelijk greuzen in die Bointe Avonden. En dan is er vast ook een schoon liedje. Want toen wordt ook wel een nachtegaal, een flinke nachtegaal, zullen we maar zeggen. Nou ja, nachtegaal. Ik heb gewoon een echte vastelovenstem. Ja. Ja, er zijn natuurlijk altijd in iedere Bontje Avond soort liedjes. En ik vond het ook altijd geweldig. Maar er blijven er altijd een paar hangen. Ja. En dat is bijvoorbeeld uit de Bontje Avond Het Wel Hij Niet. Dat ging dus over de vrouwenheerschappij. En dat liedje was gebaseerd op Roberto Giachetti en de Scooters. En dat ging zo van: nee, weer pikken het niet meer, weer meidjes, zien de poepjes mug. Wie de mannenmaatschappij zich tegenover ons gedrugt. Mannen voor en meidjes nou, dat is van nu af aan gedaan. Want we gaan nu op ons strepen staan. Veel zien de girls, veel zien de meisjes, de stadjes van Remuin. Veel zien de girls, veel zien de meisjes, de schatjes van Remuin. Oké, geweldig. Ik ga weer applaus geven. Ja.
alleen. Ik zit hier maar alleen met dich. Wel heel erg gezellig. Zo hebben we ook het interview voor de Zwetskammer zo gehaaien. Toen had ze toen Brings op staan. Zolang we nog aan leven zijn. Het was de 11e maand. Ja. Ik kwam binnen en dan staat er zolang we nog aan leven zijn. Ik denk, nou in deze tijd wordt het wel heel toepasselijk. Maar dat geeft ook een beetje aan wie ze nog steeds met de vastelovend omgeest. Uiteindelijk is dat... die bointe avonden, zeker met Bibi en Vincent, is ook uitgegroeid dat je een keer een jubileumvoorstelling hebt gehaaien. Ja. Voor en met Bibi en Vincent. Ja. We hebben daar een fantastische groepsfoto natuurlijk, die zo in beeld komt. Kun je daar eens over vertellen wie dat ging? Ik ken er eigenlijk, is me er niet zo heel veel meer van bij. Alleen weet ik nog dat was rond de kersttijd, dat we met een caravan op het Münsterplein stingen om entreekaartjes te verkopen voor die avond. Dat zal ik nooit vergeten. En er waren ook 2 avonden. 2 avonden waren dat geloof ik. Ramoed verkocht, zo wie dat gaat. Heb je nog zo'n ander liedje wat in gedachten speelt? Ja, weet je wat het is? Ik heb een keer de liedjesavond gewonnen. In 86 was dat. Met het liedje We hebben water. En dat is toen ook in de Boentjeavond opgevoerd. Het feitelijke leven dat een week van tevoren mijn vader is overleden. En het gekke is dat papa altijd zei... Kindje, als er het met mij gebeurt in de vastelovenstijd, denk eraan, doorgaan. Oké. Maar het blijft dan een moeilijk punt. Ik heb het met mijn moeder overlegd, maar die zei het ook, doe het maar. Mirjam van Jordens had het ook ingestudeerd voor het geval dat ik het niet kon doen. Maar ik heb het toch gezongen. En kent er nog een paar teunen? Ik kan misschien het eerste coupletje. Nou, kom op. Water, dat hebben veel zat. Er liggen gaten genoeg om de stad. Waar vroeger weeën en landje was, ga geen strandje was, ligt de heimat zee plat. Water, wat wil ze nog meer? Als je gewoon 40 keer. Ja, aan die samba del aqua, dansen we de samba van plezier. Nou, geweldig. Het is geen van water. Ik drink het. Ik zeg, dan willen we hier ook maar gewoon met afsluiten. Ik vond het wel een mooie spreuken wat die vader zei. Ik wil wel naar het doorgaan. Ja. We zitten toch ook natuurlijk in die coronatijd. En ook door met willen voor wat welkend. Ja. Het willen voor Maar dat is heel belangrijk om het positieve te blijven vasthouden. Egal in wat voor tijd dat voor zitten. Ja, maar anders maken we het zelf ook veel moeilijker. Hè? Oké, Anneke, dan bedank ik tegen en dan zien we ons ergens in de binnenstad. Graag gedaan. Opnieuw tijd voor muziek. Big Benny, ons eigen veldmoes, samengepakt met het vleesboeket. Dit is opgenomen op de vrouwenzitting. Gezondheid. Van het vleesboeket aan Big Benny. Kaas, ik zeg kaas. Kaas, op het olie. Limburgers zo nek door de Romeinen. Dat waren van die schoenen van die pijnen. Door had ze zonne die kind en de kleden. Die jaagde iedere nagel even zwijnen. Colosseumstijd vol met gladiatoren. Een oase van geluid vliegt u om de oren. De Romeinen spelen nu de loftrompet. Want hier zit Big Benny in een vleesboeket. Ja, die Romeinen.
Je ziet, dorste lustige hoogheden. Je ziet wel gekomen hier op de primeur van de Zwetskammezoon. En Geer gaat het helemaal maken dit jaar, denk ik dan. Zittig, door de kapjes af, verhaal je de 1,5 meter dik onder controle. Schuddig een glaas bier in. Kijk eens aan, dat is een goede start. Het zijn de echte Aardprinsen glazen, maar hier zit nog lang geen Aardprins, want het hele seizoen ligt nog vurig. Hier zit de Scheemprinsen. De Scheemprinsen van de Nul. Dit jaar worden nergens ook maar één prins opstijden in het Limburgse lijn. Gaat Geer de keer trekken? Of doe je? Wat zal het zijn? Hein. Er zal weinig te trekken zijn, maar wat kind even rekken. We gaan ons eerst even drinken. Oké, dan zet ik nog even bij. Gezondje. Beetje verstrekken, dat we ook goed erin blijven. En dan drinken we alvast op het komend succes. Nou, we zitten hier aan tafel. Wie veel teruggenomen als Scheemprinsen? We zitten eigenlijk nu in de rol waar we eigenlijk al 40 jaar op gewacht hebben. Dus 40 jaar geleden dat we gestart zijn met dat we gevraagd zijn om als Scheemprins op de beschikbaar te zijn voor het geval dat er gaat zal gebeuren met de prins van dat moment. Ja. En dat is natuurlijk een heel fijn gevoel. Voorzien daar trots op. Maar dat fijne gevoel, dus eigenlijk, Hein, draag je dat fijne gevoel al 40 jaar bij. Dat is 40 jaar keigelukkig. Ja, ik zal niet zeggen dat we op dit moment hebben gewacht, want dat we zo als Scheemprins een keer uit de Scheem zouden moeten komen en in de spotlight van de uur zouden komen te staan. Ja, dit hadden we niet verwacht en ook niet gehoopt, laten we eerlijk zijn. Maar we hebben altijd klaargestaan. Ja. 40 jaar lang topconditie, gelakte showen, danslessen gevolgd, noem maar allemaal op, 007 opleidingen gedaan, etc. Good looking guys die bij de vrouw die ook leuk liggen. Nou ja, dat hebben we voor 40 jaar lang verborgen moeten rijden. We waren er klaar voor, ja, en dan komt corona. Maar verborgen, dat is dus ook blijkbaar heel groot geluk, dat verborgen haaien. Ja, we hebben verschillende rollen gespeeld in de vastelovend. Van adjudant, toet, neem het maar op. Dat zijn allemaal schienbewegingen geweest. Zo. Dus we hebben ons altijd verdekt moeten opstellen dat er maar niet immers in de gaten zal hebben dat we mogelijk nodig in klaar zullen staan. Oké, nou daar heb ik misschien wel het van, want toen was dan adjudant bij Karel geweest. We hebben er deze foto van, een geweldige prinsenwagen. En de foto komt ook heel goed in beeld. Maar wat duidt ze nu eigenlijk met die Karel? Karel toch wel een bijzondere prins eigenlijk. Nou kijk, zo'n Karel op dat moment, dat was in 1994, die wist dus absoluut niet dat we de rol van de Scheemprins hadden. Dat mocht hij ook niet weten. Dus u zit ook een beetje op die foto. Ik ga hem een beetje een handje in de rug. Dus zocht toch wel prinsen door de jaren heen. Dat ze dacht van, nou, als ik dat had gestolen, had ook anders gekend. Ja. Of die vele bewijzen, we spreken binnen van de wagen, van de kostuum. Precies, dat was gewoon om hem een beetje tegen te rijden, om een beetje te ondersteunen. Dat was op de vastelovens maandag. Ja. En dan hadden we nog wel even te gaan. Maar. Zeg, ik wil even helemaal terug naar het begin, want ik kom natuurlijk uit een echt Roemeens vastelovensnest. Ulennest, zoals we wel kunnen zeggen. Uw pa, prins geweest? Prins geweest in 1966. Vroeger was eerbetoon aan ons vader de muts metgebracht. Die is dus uit het jaar 1966. Zie de leefspreuk was niet kakelen eier liggen, maar dan moest u maar even over vertellen. Ja, we hebben ook de hoesorde van dat moment, van 1966 bios, dat was het ei. En het ei heeft altijd die grote rol gespeeld in onze familie. En mijn vader zag altijd, jongens, zorg ervoor dat je altijd een ei bij terug. Want je weet nooit hoe het goed voor is. Dat was in hoesorde van 1966. Daar zaten in dit ei zuitjes. Er zaten 3 zuitjes in, rood, geel, groen. En dan ontstond er vanzelf weer een nieuw eitje.
Dat was het motto. En ja, dat is eigenlijk ook bij ons, tot op heden ten dagen, speelt dat nog altijd een grote rol. En de vastelovensman, maar uw vader, die wordt prins. Hij wordt ook in de Schinderhannes speelde de heks. Dubbelrol. Heks en Florenske. Dan zit je dus eigenlijk in een sprookjeshuwelijk, sprookjestoe zit je opgegroeid. Wie is dat om in een sprookje altijd te moeten leven? Heel bizar, kan ik wel zeggen. De vroeg zich af, wat werd nu serieus besproken en wat is ajourderie. Dat onderscheid, dat was bij ons altijd heel moeilijk te bedenken. Maar goed, verzinnen niet, we wisten niet anders. En vanaf die tijd hebben we altijd gezegd van, nou ja goed, we zullen ooit wel in een rol moeten treden van zo'n scheenprins. Want ja, ons vader was prins. Mijn schoonvader, Jos Prijzaliger, die was in 1980 prins bij de Uil. Of in 81, jubileumprins. Ja, vanaf dat tijdstip waren we eigenlijk al voorbestemd om scheenprins te worden. Ja, dus als we ooit zeggen van een keuze voor scheenprinsen, dan is die keuze toch wel ontzettend goed gemaakt. Als je dat hoort, dat zelfs de schoonfamilie, dat die ook al prins bij de Uil zijn geweest. En sterker nog, destijds waren het de schooneiers van ons allebei. Ja. Dat snapt ook niet iedereen, maar dat was gewoon het feit dat we met 2 broers samen waren met 2 zusters. Ja. Maar u hebt uw rol als aardprins of als prins wel heel letterlijk opgevat om een nieuwe liefde te zoeken. Ja, dat zich in de koninklijk huis dat zich dat ook regelmatig voor. Dus ik denk, ja, dan moest het toch ook een beetje in metgolf in dit land. Oké, prima. Zeker. Maar uw vader, dat wordt toch wel de vasteloversman van het gezin. Maar uw moeder dan? In zo'n situatie hebben ze altijd een steun en toeverlaat en een regisseur achter de schermen. En mijn moeder die was dat van hoe ze het zo gewend. Want wie mijn vader prins werd, belde mijn opa op hoe de flauwekul allemaal voor nodig was. Door die werk met en dus alles goed genoeg. En vanuit dat perspectief was mijn moeder opgevoed. En ze was altijd bang in die jaren nadat mijn vader prins was geweest en vanaf het moment dat we scheenprins waren, dat we ooit een keer naar voren moesten treden. En vandaag is het zo weer. Ja. We zijn vanmorgen nog even bij geweest en ze zag, hij zegt maar niet in de zwetskamer zoals voor ons. Een krachtige figuur, een krachtige moeder hebben we altijd gehad, maar een figuur achter de schermen. In de schaduw. In de schaduw. Ja. Zeker. En dan heb ik hier, ik heb die foto's eens bekeken. Dit moet in de tijd van de sneeuwprins zijn geweest, Huub van Ool. Dat je als cowboy, dat je daar met uw vader staat. Wie worden hem om zo jong al als cowboy en zeg het maar. Nou, we gaan je altijd ervan om recht om ons doel te zien en niet met losse vlodders te schieten. Dus dat deed je van jongs af aan altijd al. Recht voor de luip, recht voor de raap, dat zat er altijd in. Mijn vader ging daar samen met Paul Belen en een neef van ons. Die staat ook op de foto, ook een vastelovensgek puur zang. Ja, die voedde ons daarmee op. Dat is ook de reden waarom dat Paul altijd ook een vastelovensgek is gebleven, net zoals weer. Ja, dit zou eens een keer de zwetskamer zo geholpen. Zeg, maar dan heb ik verdicht, dan zit je toch hier in de kamer. Ik zie hier zitten als boerenjongens en met piepen van gubbels. Ja, dat was eigenlijk het moment dat we al een beetje aan het werken dachten. En dan zie je ook, als de vastelovend weer gaat, dan zie je dus jaren later het verkensbal ontstaan. Ja. En dat hebben we een beetje onbewust toch al in onze gedachten gehad met deze foto. Daar waren we van destijds, toen waren we een jaar of 5, 6 denk ik, waren we al met het verkensbal aan de gang. Dat speelde al in ons gedachten, van dat moet in de toekomst toch ooit eens een keer met te doen zijn. Ja, dus je bent ook altijd bezig geweest, toen misschien al onbewust van waar kunnen we inspringen en waar kunnen we gaan doen. Ja, dat is vandoor ook die verschillende rollen in de vastelovend. Ja. Nou, daar heb ik nog een schoon rol, want ik zie hier dat je in een kever zit. En ja, vertel het zelf maar, want ik durf het eigenlijk niet uit te spreken. Wem kan ik het woord geven? Dat was jaren geleden was dat met
een periode, ik zal maar zeggen, een beetje, wie ze dat in het normale leven zoals wie de Noorzums en de Hippie-tijd. Dan was ze een beetje weers en stampt ze tegen dingen aan. Dat deden we dus hier ook. Dan was ze een beetje tegen het rood en dan ging ze wel eens tegen de nulen. Dat hoort bij een leeftijd. Oké. En toen zijn we op een vastelovens dinsdag, was dit volgens mij, trokken verder dan goed met in Roemenië hebben ze de ketzulen, maar veel werpen met de kotzulen. Maar zo gezegd werd ze wel, daar stampt ze een beetje tegenaan van. En later draait ze daar een bij. Uiteindelijk was ze grootmeester geworden, was wel trots op de nu al. Ja. Dat wilde misschien doen we ook wel dan, want ja, je moest het toch ook een beetje van je afhaaien. Dat ze ook maar de gedachten haaien, dat je misschien een belangrijke rol Ook dit was weer een skibeweging. Ja. Ik begreep het helemaal. Zeker, dan moeten we eens even verder kijken. Geer Doebes bij de Prinsenkapel hebben ze nog die revenue gehad. En dus er zijn natuurlijk ook fantastische op voor een minjaar, hè, dus dat deed me toen heel erg plezier. En zeker achteraf, als ik nu dit allemaal hoor. Maar Doebes Prins geweest bij de Waterrad, hè? Ja, dat klopt. Ik heb hier nog even metgebracht de uitnodiging van de Prinsenreceptie. Dus is eigenlijk de complete vereniging toen bestond net uit 11 man. We zaten op Big Bags bij Café Kantjes. We hadden net hoogwater gehad. Mijn spreuk was toen, als het komt, dan komt het. Maar het was ook een afleidingsmanoeuvre. Er gingen geruchten dat iemand van ons prins zou worden, et cetera. De Nul trok toen nog, of de waterratten trokken toen nog niet veel uit. Die gingen 2 of 3 keer per week, per seizoen trokken die naartoe. Ik heb me voorgesteld van een receptie geweest, bij de plekkers in Merum. En dat kwam, dat we toen maar besloten hebben in overleg met de UL van nou, dan stelt Eine zich beschikbaar als prins van de waterratten. En dat lekte uit. Wat was het geval? Er was bij de Prinsenkapel van de UL was een medewerker die werkte bij een garage hoe Naat Imkamp zijn auto in ongerad had. En in de auto zo'n cassettebandje van een geheime vergadering die was opgenomen met de Scheenprinsen. En dus de mol, noemde we hem toen maar intern, die wist van het bestaan van de Scheenprins. Nou, daar hebben we toch wel het moeite voor moeten doen om dat kind te verzwiegen. Maar vanaf dat moment moesten we wel een Scheenbeweging maken. Nou, dat was de reden waarom dat ene van ons toen zich beschikbaar heeft gesteld. En toen hebben ze voor mij gekozen om prins te worden van de Waterrad. Ja, en met plezier dan toch? Zeker, absoluut. Mooie vereniging. En ik heb er heel veel plezier gehad. Ja. En bij de Lange nog altijd hangt aan de moer dan? Ik heb daar aan de moer gehangen. Ik hong daar neven een verwarmingsbuis. Met een stopcontact. Dat is een stuk uit de lieschoven langs. Paste dat stopcontact niet meer. Maar of ik er nog hang, ik ben al een tijdje in ook in de zin door de omstandigheden. Ja, volgens mij hangt ze er nog wel aan al die aardprinsen van de water. Ja, de Nul heeft dat niet. We hebben niet een hoes. Maar ja, we kregen een nieuw museum. Dus wij komen we daar allemaal te hangen. We zullen het waarderen. Als laatste wil ik nog even vragen. Er zit koninklijk onderscheid. Heiligt dat vast? Nee. Wie bedoelt ze? Ja, er zit koninklijk onderscheiden. Dus je hebt de koninklijke titel al. Je zit eigenlijk prins nu, maar je hebt eigenlijk al de koninklijke titel. Maar heiligt dat verrast dat je zo in het koninklijk huis op Soesdijk... Nou, feitelijk niet, omdat we hebben eigenlijk al jaren een goede relatie met het koninklijk huis. Met name ook met prins Bernhard destijds, waar we regelmatig contact met hadden. En die was dus ook van alles op heugde. Die heeft dus ook meteen koninklijk gemaakt. Ja. We zijn toen nog destijds in Apeldoorn geweest bij zijn dochter, bij prinses Margriet. Dat was zijn lievelingsdochter, doordat we bij haar terecht kwamen. En daar hebben we dan onderraad samen, daar hadden we een gesprek. En ze vonden het ook bijzonder dat we altijd in die rol zijn gebleven. En daar hebben we toen een borrel gedronken, dus zijn een beveiliger bij, die zagen een beetje in de gaten wil. Vanzelf. En dat was zeer aangenaam. Nou. En daardoor zijn ook de contacten met het Britse Koningshuis ontstaan. Ja. Ik had dus verteld dat prins Charles, die had zich verslikt in een beurtje met fish and chips. En had een gruitje in de keel. En koningin Elisabeth was, als de dood dit tegen het zou krijgen, nou ja, dan moeten ze een schaduwprins zoeken. Nou, ja, dan komt ze heel snel bij ons uit. Dus we zijn net terug van Buckingham Palace. We hebben er een aantal weken intern gehoest.
hebben paardrijles gehad. We hebben een cursus gehad, links rijden met 10 glazen whisky op door het centrum van Londen. Dus Maar ik kan me ook bedenken dat je nu dan een beetje de witte prins op het paard zit. Nou, zo beschouwen we onszelf niet. Het feit dat we het hier vandaag mogen vertellen is omdat het eerste gevolg van het verstikkingsverschijnsel van dit gruitje toch is geweken. Maar we kunnen eens kijken wie hoog dat voor in de rangen, zelfs wie de koninklijke adel terecht zijn gekomen. Ja. Geweldig jongens. Ik denk dat we moeten overgaan naar de vorst. Dat komt zo aan. Ik ga dan even van plaats wisselen. Want we mogen met maximaal een paar man bijeen zijn op afstand. Dus ik stel voor dat ik gewoon verlaat. Ik bedank u hartelijk. We maken nog even een voes. Normaal hadden we ons natuurlijk in de arm gevlogen als prins. Maar dat gaat nu niet. Graag gedaan. Alsjeblieft. Bedankt. Halve finalist LVK, Patrick Roger, met een leedje voor rug, gerelateerd aan ons jaarmotto, vastelovend met afstand het schoonste. Vastelovend is met aanstein het schoonste wat bestaat. Dus sla niet geen uur zolang de wereld draait. Vastelovend is met aanstein het schoonste wat bestaat. Verreweg het beste, dat is een zeker feit. Want zolang de wereld draait, is vastelovend met aanstein het schoonste, het schoonste, het schoonste wat bestaat. Oh, je kiepers om. Maar wat is de pontjansheid? Duizend stickers op die bankske, plekken van de zwijt. Zonder al te stiel gesminkt en een kop niet overkleed. We komen ieder jaar bijeen, zolang de wereld draait. Vastelovend is met aanstein het schoonste wat bestaat. Dus sla niet geen uur voor zolang de wereld draait. Vastelovend is met aanstein het schoonste wat bestaat. Verreweg het beste, dat is een zeker feit. Want zolang de wereld draait, is vastelovend met aanstein het schoonste, het schoonste, het schoonste wat bestaat. Het Schwätzkammerzool is geschreven in het Romeins, ons eigen taal. We willen graag het gebruik van het Romeins stimuleren. En daarom nu, ter lering en de vermaak, les 1. De basis voor het dialect, dat zijn eigenlijk ook de spellingsregels van het Nederlands. Dus bijvoorbeeld prinselijke en hartelijke groeten krijg je gewoon met 1 K schrijven. Behalve bij de prinselijke stadsgarde Faubourg Saint-Jacques, want dat is een naam. En als hij eenmaal zo geschreven is, dan blijft dat zo. Tip 2. Een veelgemaakte fout. Denk aan het alfabet. De A komt altijd voor de E, de A komt altijd voor de O. Denk er ook bij aan het woord oog. Verschrijf je niet AU, maar OU. Doet er het met. Ja, we zitten hier inmiddels in de Hoes-studio. Ofwel, ik heb de grote eer om als vorst van de Stadsvastelovensvereniging de Nuil hier aan tafel te zitten bij de Scheenprinsen. En je hoort het aan mijn woord, ik ben er ook een beetje van ontdaan, want natuurlijk in het jaar 2021 lever een stadsprins zijn stralen. Maar ja, als het dan toch niet anders scheidt, wat is dan schoner dat de Nuil binnen haar gelederen als enige vereniging, als enige uit het Nederlandse koninklijk hoes en zelfs hebben we zojuist gehoord het Britse koningshoes, dat we hier Scheenprinsen hebben. En het is mij dan ook een grote eer dat ik hier vandaag mag zitten. Heren, toch lustige hoogheden. Ik ben een beetje onder de indruk van uw verschijning. En na 41 jaar, heb ik begrepen, heb ik op de achtergrond geoefend. En dat het dan toch nu uw era is, hopelijk einde keer maar overigens, want laten we vooral in 2022 weer een stadsprins hebben. Ja. Laten we daarover inzien, hoop ik. Maar dat dit het jaar is, dat je vanuit die krochten, vanuit die achtergrond, nu eindelijk op de voorgrond staat. En dat is bijzonder. De Nuil vindt dat bijzonder. Romein vindt dat bijzonder.
Het Koninklijks Huis vindt dat bijzonder. En ik weet zeker dat je dadelijk van de kerstverse president Biden felicitatiebrieven gaat krijgen. Dat kan bijna niet missen, want dat is tussen nu en de vastelavond. Maar wat nog bijzonderder is dat dit jaar daarom speciaal voor u het algemeen bestuur, terwijl ze eigenlijk niet wisten dat het algemeen bestuur het daarom deed besloten, dat is natuurlijk des te bijzonder, want het algemeen bestuur weet niet van het bestaan van de Scheenprinsen af natuurlijk. Maar dat via het algemeen bestuur hebben laten besluiten dat dit jaar de Zwetskammerzaal in een oplage van 8.500 stuks gedrukt werd. Dat betekent niet alleen voor leeën en sponsoren van de NUL. Nee, die werden in het ganse Uleriek 7.500 adressen huis aan huis bezorgd. Speciaal voor u. Nou, dat is heel bijzonder. En wat nog bijzonderder is, dat ze er ook nog niets voor hoeven te betalen. De NUL heeft gemeend om op die manier de vastelavond bij de Romunionairen en natuurlijk in het bijzonder in ons eigen rijk op die manier de vastelavond naar de mensen toe te brengen. Niet alleen met het museum, met etalages, met vlaggen die door de TC in de binnenstad zijn gehangen. Nee, ook met een oplage van 8.500 in totaal en dus 7.500 stuks huis aan huis, speciaal voor u. En daarom is dat ook voor mij een emotioneel moment. Normaal op de nacht van de nieuwe prins mocht de vorst van de NUL de stadsprins installeren. Dat is niet zo. Maar hier is het moment wel om u als eerste de zeer bijzondere Zwetskammerzaal, het Zwetskammerzaal 2021, te vereenigen. Maar voordat je dat gaat doen, want dat kunnen we niet doen, als je niet echt ook als Scheenprins over straat mag. En daar gewoon niet bij staan. En we moeten natuurlijk de afstand houden, daar moeten we even goed op letten. Dus we gaan alleen staan, we gaan niet bewegen. En dan doe ik met een aantal attributen u gaat aanreiken, zodat je er ook echt nu als Scheenprins door een munt kunt. En als eerste beginnen we dan natuurlijk met het Scheenprinsenkruis. En dat Scheenprinsenkruis, de hoofdredacteur van de Zwetskammerzaal heeft het me ingefluisterd, Mat de Ponti, aartsstadsprins Mat de Ponti de Zet. Keizer Karel kroonde zichzelf tot keizer. Ja, dat geeft me net een beetje te weten, maar het is me daarom wel een grote eer om u vandaag. En het heeft vannacht gesneeuwd en daarom ben ik hier vanmorgen met zo'n helpstek naartoe gekomen. Dus niet dat je denkt, waarom ziet dat zo uit, maar ik moest me door het sneeuw voortbewegen. Wil ik u bij deze dorslustige hoogheid, Hein de 41ste Scheenprins, Hein de 41ste, dus Scheenprins, overhandigen het Scheenprinsenkruis. En wilt je dat alsjeblieft zelf omhangen, want dat mag ik bij u niet doen. Nou. Daar gaan we dan. Tadaa! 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 Salut! Ja, en een Scheenprins heeft natuurlijk ook altijd een reserve Scheenprins. Want je hebt allemaal gehoord wat er allemaal gebeurt voordat er überhaupt een Scheenprins is. Maar stel met de Scheenprins gebeurd gaat, dan moet er natuurlijk wel een reserve Scheenprins zijn. En wie wel het Scheenprinsenkruis bijzonder is, wil ik toch heel bijzonder ook naar de kijkers laten zien. Ons prachtige jaarmedaille 2021 met ons jaarmotto vastelavond met afstand het schoonste. Bedacht door lid van deze hoofdredactie van de Zwetskammerzaal en lid van ons algemeen bestuur Roel Hendricks. En natuurlijk voor dich, beste Lei, als reserve Scheenprins de jaarmedaille van de NUL 2021. Salut! Dan waren dat de versierselen hoe biedt je officieel met op straat mocht als Scheenprinsen. En dan nu de eer om het eerste exemplaar, en ik ga dat voor overbuigen. En dan hebben we ongeveer 1,5 meter afstand, want ik heb lang arm en Jorg, je hebt ook lang arm. En dan laat ik hem eerst even zien naar de kijkers toe. Het Zwetskammerzaal 2021 met op de cover de Scheenprins en de reserve Scheenprins. Hein 41 en Lei 41. Hij mich niet voor het lapje. En natuurlijk ziet je dat in de scheem, oftewel de schaduw, van de grote ulevleugel. Want we doen we dit allemaal voor. Vastelavond is met afstand het schoonste. En natuurlijk is dat bij de NUL altijd een beetje schoner. Hartelijk dank. Voor dich. En natuurlijk ook een voor Lei. En wij dus, hartelijk dank. Dat er hier nog 8.498 andere exemplaren van zijn. En die werden door gans Romun verspreid. Proficiat! Ik ga me weer
ook naar de achtergrond toe bewegen. Want het is ook geen jaar voor vorsten, geen jaar voor het uitrekkend gezelschap, maar voor deze gelegenheid heb ik hier een uitzondering gemaakt. En vanuit deze plaats wens ik u dan ook een prachtig Scheemprinsen-seizoen. Hartelijk dank. Allah. En ik vind wel dat we daar toch even op mogen proosten. Want het Zeker. is zo bijzonder. Gezondheid. Ja, we doen op afstand. Gezondheid, Ja, heren, en kunt je dan nog even vertellen wie het hier in dit seizoen de Scheemprinsenwereld voorop gaat? Wat is er gespreuk? Wat is er motto? Wie doet je net? Ja, we hebben er lang over nagedacht. En zeker in dit speciale seizoen moesten we natuurlijk ook kijken dat ze er niet bepaalde mensen met het verkeerde gevoel geven. Er zijn mensen die ernstig ziek zijn geworden, er zijn mensen die misschien immers verloren hebben, of wat dan ook. Maar we dachten eerst, als spreuk spuit 11 gif ook modder. Dat wil zeggen, in het vertaald is dat eigenlijk van een onbeduidend emus, zijt ook iets. Maar dat vond je vergeten wiet, gewoon met spuiten en dat soort zaken. En toen dachten we van nou het zwaard, iedereen in het lapje, hij mag niet voor het lapje, is dan ook hij mag niet voor de gek. Nou de vastelovend is, gaat met gek doen en dat soort zaken. Vandaar dat we hebben besloten dat hij mag niet voor het lapje misschien wel een leuke iets zou kunnen zijn in dit heel bijzondere jaartal. En we waren nog aan het denken wie dat in het Engels zou klinken, maar als ze dan denkt van hold me not for the lap, dat werkt niet. Dus daar moeten we nog even over nadenken. Maar je zit toch niet van plan om nog in het Scheemprinsenseizoen de komende 3,5 weken toch al nog naar het boeteland te gaan? Heb je zo'n druk schema? We zijn 24/7 beschikbaar. Agent 007, die moet ook altijd inzetbaar zijn. Dat geldt van de Scheemprins ook. Maar ervan uitgaande dat we hier blijven, dan zal het zo zijn. Het hangt ook een beetje van de status af. Hè? Welke status hebben we weer straks? Kijk, in Aad Prins wordt in de toekomst opgenomen als commandeur in de orde van Vorst Louis, als ik me niet vergis. Dat klopt. Dat is natuurlijk de vraag. Ik kan me voorstellen dat er nu dan nog zwaar over moet vergaderen welke status dat weer toebedeeld krijgen na dit seizoen. Ja, dat is, en daar kennen we nu nog niks en ik snap Geer ook nog niet op vooruit lopen. Veel doen we in ieder geval als uiterste best. We kijken dat we in ieder geval op momenten die we zelf al gepland hebben, maar waar we nog niet op vooruit kunnen lopen, dat we er zullen zijn. Maar ik sluit niet uit dat we tussendoor toch ook nog even in het boeteland verblijven. Het zal zomaar kunnen, maar we zullen ervoor zorgen dat Geer daar niks van merkt. Ja, en door voorborduren is het misschien zo dat we zeggen van nou ja, waren weer ooit Aad Prins? Of moeten we weer een Aad Prinsen Scheemclub op gaan richten of wat dan ook? Dan zou dat dus voorlopig betekenen dat we met ons tweeën blijven. Want ik weet niet wie hem die rol ooit nog een keer zou willen opnemen. Als ik toch mag interromperen, dat vind ik namelijk in het verenigingsbelang wel heel belangrijk. Want hier zit nu Scheemprins en reserve Scheemprins. Maar nou dit jaar zit hier in elk geval niet meer Scheemprins en reserve Scheemprins. Want hier zit afgetrooien en dus Aad. Gaat hier voorzien, gaat hier megas fors en de ganse vereniging helpen dat hier op de achtergrond weer een nieuwe Scheemprins klaar gaat zitten voor mocht deze situatie zich nog een keer voordoen. Want ik zou niet weten wie we dat anders moeten doen. Nee, we zouden geen Scheemprinsen zijn als we daar niet over hadden nagedacht. Dus die scenario's die lopen al. Je kunt zich voorstellen dat we op dit moment daar nog niet op vooruit mogen lopen. Nee. Maar gaan er maar vanuit dat dat allemaal al redelijk ver in kannen en kruiken is, om het zo maar even te zeggen. Ja, dan hoor ik één ding, en misschien kunt je dat verneet, je hebt het verteld over die anekdote over dat cassettebandje in de auto van Vors Naadzaliger. Ja, dat moet ons natuurlijk niet gebeuren. We hebben natuurlijk geen cassettebandjes meer, maar laten we dan zo aanspreken. Als je zoiets ziet, dat je daar iets over kunt delen, want we moeten natuurlijk, ja, we moeten erop voorbereid zijn dat dat nog een keer voorkomt. Kijk, het gaat er eigenlijk om, we zijn destijds zijn we door veel benaderd en de aanspraak is eigenlijk dat ze geen prinsbus voor het leven. Dat ze dan op dit moment die rol zoals moeten invullen. Aha. Dat is een beetje, nou goed, dat doet zich op dit moment zo voor. Dus naar de toekomst kijkende zullen we er toch nog uitgebreid over moeten kallen wie we er serieus mee omgaan en mocht dat in de toekomst weer voorkomen. Maar ook dat, welk besluit dat er ook goed voorkomt van onszelf, dat zien we dan wel. En ook dat zal weer geheim zijn. Zo.
Ja, dan kan het eigenlijk denk ik maar op één manier afsluiten. Want ik weet voldoende, ik kan nu genoeg met rust gewoon slapen. De vereniging kan ervoor geruststellen. Volgende week gaan we 8.500 zwetskamerzolen verspreiden. Als je er tijd hebt, laat ik even zien, want we gaan dat met een grote groep op corona gepaste afstand in alle straten van het Ulenriek doen. Maar je zit van harte wel gekomen en laat ons dan wat mij betreft van nu afsluiten. En dat kan maar op één manier, vastelavond, met afstand het schoonste. Kijk zo, Tje. Hij heeft dit voor dat. Proost. Kathedraal. Toen kwamen de Pruisen, die verletten hem ganz kaal.